Dat was een meisje, Stefanie. Ik vond dat ze een zuurpruim was, dus ik had daarop gereageerd. Ga die foef wassen met bruine zeep, vuile sossehoer. Dat is toch waar? Dit is Patrick. Momenteel zit hij even tussen twee jobs. Daarom besloot Patrick om zich volledig te storten op zijn nieuwe passie. Patrick is Facebook-commentator op HLN-artikels. Ik zal jullie even rondleiden op mijn werkplek. Dit is mijn werkplek, waar ik elke ochtend het nieuws doorneem op zoek naar interessante nieuwtjes. Chantal, niemand zit op je haar hier feministische kut te wachten. Het is voor ons ook altijd belangrijk om de statistieken bij te houden van de groepen wat wij al op hebben gekakt. Hier kun je dit zien. We hebben vooral al op de Walen gekakt, maar laten we zeker niet de politiek op de rijke elite en de vuile sossen vergeten. De volgende grafiek is deze. Deze van Theo Franke. Dit is eigenlijk weergeeft wat ik van Theo Franke vind en hoe vaak ik goed over hem spreek in mijn posts. Ismaël, inshallah en je geld, jong. Vuile klootzak. Sorry. Ah, voilà. Dit is de Wall of Fame. Hier heb ik al mijn comments gezet met de meeste likes. Deze comment staat op nummer 1. Allemaal de schuld van de vuile sossenwalen. Dat die migranten hier al onze jobs en wijven komen pikken. Theo Franke zal dat wel opkuisen. Helmwea. Kijk, een comment zetten, dat is simpel. Iedereen kan dat. Maar een goede comment zetten, dat moet je kunnen. De eerste tip is snelheid. Nalezen, dat boeit niet. Niemand leest schrijffouten. Ten tweede, er is altijd een schuldige. Als ze niet immigranten zijn, zijn ze sossen. Als ze niet de sossen zijn, zijn ze feministen. Als ze niet de feministen zijn, is... Ja, je snapt wat ik bedoel. En last but not least, emojis. Gebruik zoveel emojis als dat je kunt, want het is altijd belangrijk dat je toont hoe boos dat je bent. En emojis zijn ook leuk. Maar dat is niet belangrijk. Ah, gewapend ongeval in Brussel. Ik zou hier mannen kebabfritter zijn uit Molenbeek. Tuur een stukje makka, klootzak. Hashtag stem Theo. Yes. Ah, oh, dat was een goeie. Ja.